Jere, doe het. Hey. Hebben we die performance van Lady Gaga zien? I'm making a move, eh? Oh, leuk. It's not sharp. I cannot get Het ziet er echt heel magnifiek uit. Ik vind het echt leuk. Why isn't it sharp? Because it's an iPhone. Jeez. I'm sitting in a helicopter, bitch. Jelle, ik dacht gewoon... Holy fuck! Ik dacht dat het een Snapchat filter was. Nee, het is gewoon echt. Dat wist ik net. Ik blaasde. En hij is ook nog wel heel iets, dus het stelt ik niks voor. Ja, maar ik schrok. In ter vergelijking, shirt met een spintje van niks. Ja, toch eens. Zul je dan heen gaan? Doe eens. Ja, dan gaat hij weer omhoog. Nou, hup, omheen. Toch? Zit eens op. Omdat hij vrij traag is. Nee, hij is best snel voor spinding. Nou. Ik zou eens vangen hem, voordat hij echt helemaal naar het plafond is. Hoezo? Hoesa? Die spin wil je hier toch net hebben? Echt wel? Echt niet? Jaagt de vliegen weg. Doe maar. Oh ja, en die hebben wij nog wel op dit moment. Ja. Doe maar. Doe maar. Doe maar. Doe maar. Waar liet hij al dat spul? Ja, dat weet ik ook niet. Doe. Ik heb beter op dan misdaan. Dat is zo moeilijk. Doe maar. Loop, kring. Nou, ik hoor hem op Christine Williams van. Doe. Doeg! Doe dan! Fuck! Nou, doeg!